Weet je wat ik heb gemerkt? Dat mensen die dezelfde energie uitstralen, hetzelfde pad bewandelen. Ik ben er zelf van overtuigd, geraakt, dat energie meer zegt dan al het andere. De emotie, dan rationeel denken, dan opleiding, dan interesses, dan intelligentie, ook heel belangrijk. Ik moet dit even uitleggen. Dus stel je voor, mensen zijn nu aan het helen, toch? We denken allemaal aan generatietrauma's. We gaan allemaal terug naar waar onze ouders vandaan komen. Letterlijk, figuurlijk, emotioneel, psychisch, mentaal. En dan denken we, hey, this runs in the family. Maar het is niet positief. En weet je waar ik toen aan moest refereren, toen ik achter mijn conclusie kwam? Dat zeg maar, heel veel mensen de eerste in hun familie zijn, ik heb het over zwarte mensen, die een universitaire diploma hebben bijvoorbeeld. De eerste die gaan trouwen. De eerste die dit, zus en zo en dat doen. Omdat al die tijd de negatieve energie door onze bloedlijn gegaan is, nu aan het doorbreken is. De energie in de wereld is beter aan het worden, ook al gebeuren er hele slechte dingen. Energie wordt beter, is dynamischer. Het raakt iedereen, maakt niet uit wat voor energie je van jezelf hebt. Hoe minder energie, hoe minder bewustzijn. Moet je je voorstellen, het is een hele sombere dag. Er is net iemand dood, je rouwt, je bent verdrietig, je bent somber. Je vraagt je af waar je nog voor leeft. Je loopt door het park en je bent alleen maar in gedachten. Die mooie vogeltjes die rondvliegen en mooi zingen, die hoor je niet meer. De zon schijnt, maar het voelt ook niet echt heel belangrijk. De bloemen zijn weer in de bloei, maar ook dat raakt je niet. Je gaat gewoon naar het park toe, omdat je denkt, dit gaat mij goed doen. En het doet ook wel goed, want de park geeft goede energie. De natuur, moeder aarde geeft ons altijd energie. Dus al denk jij, ik ga niet naar het park, want ik heb geen zin. Wanneer je in het park bent geweest, heb je altijd goede energie wanneer je teruggaat. Eerlijk. Eerlijk zijn, de natuur geeft ons de allerbeste energie ever. Hoe leven wij in Nederland? Niet in de natuur. In flats, in huizen, in omgevingen waar helemaal geen enkele boom staat. Maar goed, dat is een side note. Die negatieve energie dus vanuit de familie, niemand schuld is. Het is niemand, ik verwijt niemand. Want ook ik heb die negatieve energie en ik wil het niet doorgeven. Dus daarom werk ik er zo hard aan om te doorbreken. Maar ik weet dat dat een voorrecht is. Met te kunnen en mogen en willen doorbreken. Want deze tijd is een tijd van heling. Deze generatie, dus vanaf mij, en ik ben 1992 geboren. En je ziet het tot aan de Gen Z of Gen, I don't know. Maar in ieder geval de generatie van nu, die is ook aan het helen de hele tijd. Die zijn, weet je, we worden geconfronteerd op internet met allerlei soorten manieren om gezond met dingen om te gaan. Kinderen zien dat, ouderen zien dat. Iedereen wordt beïnvloed en iedereen is blij met de informatie die we krijgen. Maar die blijheid en die goede energie die we krijgen van het internet, van elkaar, die we delen met elkaar, zorgt er niet voor dat je trauma weg is. Snap je? Dus je moet toch naar je trauma toe gaan om volledig te kunnen helen van wat je hebt meegemaakt. Je kan nu in een op zitten en denken, weet je, ik hoor dit, ik voel me aangesproken, dit spreekt me aan, dit geeft me een gevoel van ik ben niet alleen. Ik ben zo blij dat het er nu is, dus daar ligt het niet aan. Dat betekent niet dat nu je je gehoord en gezien en erkend voelt, dat die trauma die daar zit nog steeds geen invloed heeft op wie jij bent, wat jij doet en hoe je handelt in het leven. En de invloed die je hebt daardoor op andere mensen. Dus het is nog steeds hartstikke belangrijk om die negatieve energie die er nog zit, want het zit er nog. Het komt niet meer van buiten, maar het zit er nog en het moet eruit. De energie moet eruit. En dat ga je eruit krijgen wanneer je naar je trauma gaat. Wanneer je gaat helen van jouw trauma. Wanneer je terug gaat naar het moment dat je denkt bij jezelf, hier wil ik nooit meer naartoe gaan met mijn gedachten. Maar je moet. Het is niet jouw schuld. Je hebt niks eraan kunnen doen. Je bent veel meer waard dan jouw trauma. Je bent ook veel meer dan jouw trauma. Je bent veel meer dan jouw angst. Alles. Maar je moet er naartoe om vooruit te kunnen gaan. Ik ben ook daar naartoe gegaan. Ik heb therapie gehad en ik ben nog 1 sessie die is me altijd bijgebleven. Ik heb gehuild vanuit mijn ziel gewoon. Want ik voelde, lijkt alsof ik uit elkaar spat gewoon. Zo'n diepe pijn had ik. En zo diep ging ik huilen. Ik heb nog nooit zo gehuild. En ik heb daarna ook nooit meer zo gehuild. Maar vanaf het moment dat ik toen zo heb gehuild, dat ik dacht van, what the fuck is me overkomen? Hoe oneerlijk is het leven? Vanaf toen ben ik omhoog gegaan. Snap je? Ik heb mezelf gezien als klein meisje en gezegd, je verdient dit niet, Shaniqua. Het is niet jouw schuld. Het is gewoon het leven, maar neem het jezelf niet kwalijk. En doordat ik daar doorheen ben gegaan, kan ik nu zeggen wat ik nu zeg en gun ik iedereen. Ik vind eigenlijk dat iedereen naar zijn trauma toe moet gaan om te gaan helen. Ga EMDR doen. Ga naar Psytrack. Is een organisatie. Daar heb ik zelf ook EMDR gehad. Je kan zowel online als op locatie EMDR krijgen. Het is maar 4 dagen max. Je gaat erin. Na 4 dagen ben je eruit. Het waren 4 fucking zware dagen. Maar die dagen gaan jou brengen waar je moet zijn. Als je door die 4 dagen heen kan gaan en je trauma gaat verwerken, geloof me. Volgend jaar
Ze zijn allemaal succesvol. En daarom zeg ik, ga helen, zwarte vrouwen, ga helen. Ook oudere mensen vanaf 35 en hoger. Al denk je, weet je, het gaat nu goed. Ga helen, ga er naartoe. Ga er naartoe.